vind dat hier maar zwaar geluierd wordt, vaderheer. Maar dat zeg ik je. Over 8 dagen moet hier de heleboel kant en klaar zijn. Maar meneer Van Hoorn. Ja, nou geen maren alsjeblieft. Ik moet nu 8 dagen in een hotel logeren, omdat hier in het werk niet schof komt. Gelooft u mij nou, meneer Van Hoorn? Laat u mij uitspreken, meneer. Over 8 dagen neem ik hier mijn intrek en als het werk dan niet kant en klaar is, maar... laat u mij uitspreken, meneer. Dan doet de directie hier een proces aan. Zo, nou kan u spreken. Over 5 dagen kan u hier terecht, meneer Van Hoorn. Maar u laat iemand nooit aan het woord komen. Precies wat ik je altijd zeg. Je bent weer veel te heftig. Een wonder. Eerst heb ik moeilijkheden over een secretaresse. En nu weer over de aflevering van het huis. Komt toch allemaal in orde? Ja. Kom, wees nou weer eens een beetje in je humeur. Verheug me zo op ons eigen huisje. Ik geloof, lieveling, dat het hier alleraardigst wordt. Dit hier, dat wordt mijn werkkamer. Hier ga je je boeken schrijven. Ja, en dat daar, dat wordt jouw kamer. Daar ga ik je boeken lezen. Heerlijk, verrukkelijk. En hier, in de hal? In de hal maak jij me s'avonds allerlei jaloerse scènes. Ik? Scènes? Ja. Nooit meer. Dat heb ik je toch beloofd? Ja, maar beloven en woord houden zijn twee. Op mijn eerwoord, Flip. Ik zal niet meer jaloers zijn. Zelfs niet, al had je de mooiste secretaresse die er bestaat. Ines? Ja, al had je de mooiste secretaresse van de hele wereld. Wat lees je daar zo aandachtig, kindje? Oh, niks bijzonders, mams. Ik probeer een kruiswoordenraadsel op te lossen. Ik vind dat je er de laatste tijd zo ongespannen en nerveus uitziet. Ach, wel nee, mams. Dat verbeeldt u zich maar. Ik denk vaak dat het toch wel een groot geluk voor ons is dat jij zo'n goede betrekking hebt. Ja, dat is het zeker. Ja. En toch zou het wel goed voor je zijn als jij eens wat rust zou nemen. Ja. Wat zou u ervan zeggen als ik vandaag of morgen thuis kwam met de boodschap? Moedertje, nou kan ik uitrusten zoveel ik wil. Ik heb geen betrekking meer. Dan moet je geen grapjes mee maken. Oh, dan bent u toch een klein bang moedertje. Tot ziens. Ah, maar kindje, neem nou toch eerst de tijd behoorlijk te ontbijten. Ik moet naar het kantoor. Ben ik de heer des huizes of niet? Dag. Hij krijgt hem? Nee. Ja. Nee. Pardon, meneer. Wat is het, vriendje? Hebt u misschien een mooie buitenlandse postzegel, meneer? Mijn collega's en ik zijn namelijk verzamelaars. Het spijt me wel, beste jongen. Maar deze heb ik al aan je chef, meneer Bakker, beloofd. Kom, staat. Bakker krijgt de postzegels. Die Bakker verscheur ik nog eens. Vandaag of morgen sla ik hem nog eens knock-out. Ik dank u vriendelijk, meneer Van Hoorn. Ik dank u zeer. En wat ik u vragen wilde, meneer Bakker. Ik heb een secretaresse nodig. Weet u er misschien eentje? Schrijft u een nieuwe roman? Ja, een historische roman. En daarvoor heb ik een secretaresse nodig die Engels en Spaans kent. Ze moet een liefst een jong, mooi meisje zijn. Mooi is helemaal niet nodig en jong ook niet. Spaans, Engels, mooi, niet mooi, jong, oud. Zal hier in de badplaats niet zo makkelijk te vinden zijn. We kunnen beter een advertentie opgeven. Goed. Juffrouw Molenaar. Wat blieft u, meneer Bakker? Wilt u even dicteren, meneer Van Hoorn? Zeker. Johnny. Ja, meneer Bakker. We moeten even een advertentie opbrengen. Schoot, meneer Bakker. Romanschrijver, jong en mooi. Ach, romanschrijver, zoek je. Flip! Wat is er niet? Last van mijn hart. Neem wat Hofman. Geen goud zo goed als Hofman. Zoek jonge, mooie secretaresse. Volkomen op de hoogte met de Spaanse en Engelse taal. En in het bezit van schrijfmachine. Sollicitaties met portret aan de directie Hotel Trellis Terduin. Ik dank u zeer, meneer Bakker. Wat u dienst, meneer Van Hoorn. Wat u dienst. Lieveling. Thank you.
gaan. Luister nou eens, mijn lieve kind. Ik ben een mens van stemmingen. Ik kan onmogelijk werken met een of andere vogelverschrikster voor mijn gezicht. En ik wil niet dat je een mooie secretaresse neemt. Hij wil een mooie secretaresse en zij wil dat hij een lelijke neemt. Wedden dat hij een lelijke krijgt? Ik ken de vrouwtjes. En wedden dat hij een mooie krijgt? Ik ken de mannen. Om deze luchtpostzegel van Suriname? Jas, de advertentie wordt veranderd. Dank u, meneer Bakker. De advertentie wordt veranderd. Ja, meneer Bakker. De advertentie blijft zoals ik hem gedicteerd heb, meneer Bakker. Best, meneer Van Oort, best. Schattige mensen. Deze advertentie direct opgeven. De man heeft gezegevierd. Hij kreeg de mooie. Bij u een sollicitatiebrief schrijven? Ja, natuurlijk, Fientje. Dank u. En nog altijd niets gevonden? Het is nu al de zesde week dat ik zonder werk ben. Misschien heb je nu meer succes. Het is alleen zo vervelend dat ik mijn postrestant moet laten antwoorden. Dat maakt beslist een verkeerde indruk. Maar kindje, waarom laat je je correspondentie dan niet hier bezorgen? Nee, nee, nee. Vandaag of morgen komt er dan een brief bij ons terecht. En dan ontdekt moeder toch dat ik zonder betrekking ben. Zoals je wil. Maar waarom vertel je het je moeder niet? Je kunt het toch niet eeuwig geheim houden? Ach, moeder maakt ze zo gauw ongerust. En zorgen heeft ze al genoeg. Nou, ik hoop dat het allemaal in orde komt. Spaans? Engels? En in het bezit van eigen schrijfmachine? Jong en mooi? Mevrouw Van, wat vindt u eigenlijk? Zie ik er aardig uit? Heel aardig zelfs. Zeer intelligent gezichtje. De juffrouw Peters zullen we maar eens laten aantreden, vrouwtje. Maar lieve Ine, deze is toch veel aardiger. Ik vind deze al beter. Maar deze is toch bepaald beter? Nee, die is me te beter. Nee, dat mag ik je niet aandoen, lieverd. Och, om mij behoef je die te laten horen, lieveling. Je moet die mooie nemen, hoor, schat. Nee, ik neem deze lelijke. Anders zou mijn engeltje maar weer jaloers worden. Ja, maar ik heb je toch beloofd dat ik niet meer jaloers zou zijn? Ook niet op een lelijke secretaresse? Al is ze ook nog zo lelijk. Inesje. Lukje. Nou, dan is toch alles in orde? Ik neem de lelijke secretaresse. Nee, je neemt de aardige. Ik dacht dat jij niet meer jaloers was. Dat ben ik ook niet. Bovendien wist je dat ik jaloers was. Dan had je maar niet met me moeten trouwen. Had ik ook niet. Maar jou kon het niet gauw genoeg gaan. Nee. Je hebt op je knieën gesmeekt. Ik kon niet eens vragen mijn ongelukkige vader om zijn toestemming vragen. Eerst na ons trouwen heb ik hem een koud, onhartelijk telegram gestuurd. Ben getrouwd. Met de beste man van de wereld. Nee, met jou. Ja, ik ben de beste man van de wereld. Maar daarvoor kan ik niet mijn beroep opgeven. Omdat mevrouw mijn echtgenote mij elk ogenblik van de dag een jaloerse scène maakt. Ik ben kunstenaar. Ik heb voor mijn werk rust nodig. En een mooie secretaresse. Jazeker. Eén die er sympathiek uitziet. En geen gedrocht. Wat? Ben ik een gedrocht? Ik heb gezegd... Je hebt gedrocht tegen me gezegd. Ik heb gezegd dat ik het recht heb op een behoorlijk uitziende secretaresse. En je hebt nergens recht op. Oh nee, dat zal ik je bewijzen. Ik zal het je bewijzen. Geef hier. Au. Wie is er een schat, maar? Ah, wie heet Ines? Oh, wie heet? Flip? Oh, zijn jullie daar twee? Gezellig. Ja? Advies? Ja, natuurlijk. Daarvoor ben ik toch advocaat. Wat? Nee. Een getrouwd man mag er geen mooie secretaresse op nahouden. Nee, eigenlijk mag een getrouwd man helemaal niets, nietwaar? Beste jongen, je bent een ezel. Je bent helemaal geen ezel, Robin. Je bent de verstandigste man van de hele wereld. En Flip is een driedubbel overgehaald. Maar Ines, jullie zijn nauwelijks 4 weken getrouwd.
Ja, en je vader is onderweg uit Java om zich te overtuigen van jullie prille huiselijke idylle. En nou kibbelen jullie voortdurend. Kom, geef me Flip maar even. Doe me het genoegen, Wim, en kom onmiddellijk hierheen. Ik moet je spreken. Ik moet je spreken, Wim. Flip is afschuwelijk brutaal tegen me. Als hij zo doorgaat, dan gebeurt er een ongeluk. Hè? Heeft hij je doodgeschoten? Maar Ines, hou er toch op met huilen. Het is hemelsnaam, ik kan geen huilende vrouwen verdragen. Wat ja, ik kom naar jullie toe. Ja, heus, beslist. Ik zal de zaak wel in orde maken. Ja, Ines. Ja, tot ziens, hoor. Dag, Kim, tot ziens. Ruddeboom. Die zou zelfs mij tot dichten inspireren. Ja, ja. Schrijft u die juffrouw Peters zo gauw mogelijk hier te komen. Zeker, meneer Van Noord, zeker. Ik vind dat zo me lijkt. Ik heb net zulke krullen. Schrijft u alsjeblieft, juffrouw. Juffrouw Pientje Peters, postrestant. Juffrouw Pientje Peters. Ik min jou, kleine stouterik. Hebt u stouterik? Nee, postrestant. Ja, natuurlijk. In antwoord op uw sollicitatie... In antwoord... Op. Jij met je zacht ontvloerste blik. Hebt u ontvloerste blik? Nee, op uw sollicitatie. Ja, natuurlijk. Ik jou, mijn zoetste meisje noem. Juffrouw Molenaar, kijk hem alsjeblieft niet zo schaap achteraan. Maar meneer Bakker... Ja, maar dat doet u toch. Ah, mevrouw Van Loo. Mijn man heeft zich vergist. Deze dame moet u laten komen. Uitstekend, mevrouw. Bijzonder geschikt. Solide, ernstig. Die zal beslist niemand tot werk afhouden. De brief van juffrouw Peters wordt niet verzonden. En juffrouw Peters wordt niet verzonden. Verrukkelijk. Nee, niets. Niets? Wat wenst u, meneer? Meneer, wat wenst u? Hè? Een postzegel van 2,5 of zoiets. Ja, goed voor. Ja, goed wel. Zeg, meneer, zal ik dit eerst even vertalen? Ja, ja. Ik zal het vertalen. Meneer, is zo'n rit sluiten eigenlijk praktisch? Laat u niet!
Sintje Peters, bent u dat? Maar ik heb u toch helemaal niet besteld, juffrouw? Maar ik heb de juffrouw besteld, hè? Kent u Spaans? Nee, Engels dan? Ook niet. Maar u bent toch zeker wel in het bezit van een eigen schrijfmachine? De zwager van de krant heeft voor ons zonder staan. Misschien wil hij me die wel lenen. Weet u wat u doet, juffrouw? Komt u nu eens terug wanneer u Spaans en Engels geleerd hebt en doet u verder de groeten aan de zwager van uw tante. Het beste met u, meneer Van Oort. Dag, mevrouw. Het beste met u, lieve mevrouw. Goedendag. Dag. Dat loopt nou toch de spuigaten uit. Pak je? Ja, ik pak. Maar alleen mijn eigen kleren. Dus je bent van plan om je liederlijk leven ongestoord voor te zetten? Jazeker. Een rustig en vreedzaam liederlijk leven. En wat moet ik mijn lieve ongelukkige arme vader dan zeggen als hij komt? Doe hem de groeten. Hopla. Ga erin, meis. Laat ik je nog vertellen. Ja, ik zal het even uitleggen. Je bent mijn beste vriend. Ga jij naar buiten? Ik hou het niet meer uit. We laten ons scheiden. Mag ik misschien even iets zeggen? Zijn jullie al het weer stapel gek geworden? Ik dacht dat jullie zo van elkaar hielden, of niet? Ik heb nooit van hem gehouden. Ze maakt me krankzinnig met haar jaloersheid. Jaloers? Ik? Mijn lieve kinderen, jullie zijn nauwelijks 4 weken getrouwd. Ha, 4 weken getrouwd? Omdat ik een engelengeduld heb. Al waren we al 6 weken gescheiden. Ja, maar de vader van Ines komt morgen. Mijn arme kleine paps. Als je die broed valt, zuurlijk had gekend. Dan had hij me beslist voor je gewaarschuwd. Barbaar? Nou, wil je nou wel rustig zijn, jonge juffrouw? Flip zal hier blijven. Ik schaam me zo voor mijn lieve kleine paps. Ik heb hem altijd geschreven dat we zo ontzettend gelukkig met elkaar zijn. Dan kan ik hem toch niet opeens zeggen dat Flip me in de steek wil laten. Nou, kalm nou maar, kalm nou maar. Ik zal wel eens met Flip praten, hoor. Dat kan zo niet. Waar ben je nou eigenlijk naartoe, malle jongen? Naar onze villa. Maar dat ding is toch nog lang niet klaar? Interesseert me niet. Je blijft hier. Ik ga weg, zeg ik je. Ah, wanneer je blijft hier? Ik ga weg. Ach, wat een nonsens. Jij hebt geen flauw idee wat zich voor drama's hier iedere dag in huis afspelen. Maar nou is het uit, versta je, maar het is absoluut uit. Ik verdraag die belachelijke jaloezie niet meer. En bovendien, ik heb nog nooit naar een andere vrouw gekeken. Dat moet hier anders worden. Nou man, dan kijk je wel naar een andere vrouw. Ach, klets jij niet. Ik bedoel, die belachelijke jaloezie van Ines moet ophouden. Als jij hier weggaat, dan gebeurt er ongeluk. En als ik hier blijf, gebeurt er hier moorden. Bij de heer Huizenbeek. Wat ben ik blij dat ik je zie. Laat me eens kijken. Laat me eens bekijken. Een wees. Je ziet er prachtig uit. Je ziet er buitengewoon uit. Ik ben zo een mens. Maar buitengewoon. Kom eens hier. Blijf hier. Ik ga weg. Nee, blijf hier. Ik ga weg. Oh, mijn hand neem je mee. Oh. Ja, het is jou te zien. Je bent gelukkig. Niet waar, kindlief? Paps, heel erg gelukkig. Ja, je bent natuurlijk voor je man het zonnetje in huis, hè? Ja, ja. Het zonnetje in zijn hotelkamer. Geef je eens aan, kindje lief. Als er ook maar het minste geringste aan je huwelijksgeluk mankeert, dan zeg je het direct tegen je vader, want... Wat? Dan haal ik je onmiddellijk bij die bandiet vandaan. En we gaan met de eerste, de beste boot Kombali naar Java. Maar ik verzeker u, paps, dat ik... Dat ik erg gelukkig ben, pap. Des te beter, kind lief, des te beter. En vertel me nog eens wat van dat mannetje van je. Het is de liefste en de rustigste man die er bestaat. Een soort ideale echtgenoot, niet waar? Prachtig. En niks, geen Sousa? Nee, geen rare hebbelijkheden, zo'n beetje een treintje. Maar paps, wat denkt u aan? Oh, des te beter, kind lief, des te beter. Zeg, waar is toch die schavuit? Waar is toch dat wondervolle vent? En als er post voor me komt, stuurt hij die naar mijn huis. Villa Zeezicht. In orde, meneer. En mijn bagage ook. Ligt op de trap. Ja, daar is nu niets meer aan te doen, lieve Ines. Je moet je vader de waarheid zeggen. Maar dat is toch onmogelijk? Ik heb hem net verteld hoe zielsgelukkig we zijn. Er zit je toch in hemelsnaam, schoonzoon. Oh, Wim,
Lieve Wim, doe alsjeblieft. Je moet me helpen. Ach, doe, ik smeek je erom. Mevrouw, dat is je ware, kinderen. Zo mag ik het zien. Meneer Huizenbeek. Ja, ik hoor je dat. Ik wou jongen zeg meneer tegen zijn schoonvader. Wat? Zeg toch, papi was de keer. Dag, papi. Jongen. Nou. Voorlopig schijnt het meer nog een chaos te blijven. Nou, misschien anders al aardig op, meneer. Volgende week hebben we de ruiten erin. Het dak is al onderweg. Zo. Over een week of vier kan u het huis betrekken. Ja. Wanneer wil u er eigenlijk in, meneer? Hopla. Nu dadelijk. Was u? Ik zeg dadelijk. Maak één kamer maar een klein beetje voor me in orde. Dat ik hier tenminste rustig zal kunnen werken. Een liefdesbrief? Ah, nog iets veel mooiers. Er gaat dicht. Mijn baas schrijft het dicht. Hoor maar, ik min je kleine stouterik. En jij met je zachte vloerste blik. Ik jou mijn zoetste meisje noem. Mijn zonnezuivere boterbloem. Zuivere boterbloem. Wim, ik mis iets. Juffrouw Molenaar, bent u aan mijn schrijftafel geweest? Ja, ik heb er wat bloempjes neergelegd. Wat voor bloempjes? Gedroogde, meneer. Schijt u toch uit met die nonsens, dan doet u dadelijk Johnny binnen. Johnny. Direct bij meneer Bakker komen. Geef mij je teken, weg en poep. Dan vlieg ik dadelijk naar u toe. Johnny, heb jij soms iets van mijn schrijfbureau weggenomen? Mijn meneer Bakker, waar zit u mij vooraan? Wanneer het een brief was, dan is hij in elk geval op de bus gedaan. Wilt u me aandienen? Vintje Peters. Jazeker. Werkelijk een schat van een vrouwtje. Jongens, jongens, hebben jullie er gezien? Ik mag een boom worden als dat niet de boterbloem is. Maar dat is toch geen reden om u zo op te winden? Dat komt toch niet te pas, meneer? Ik solliciteer hierna een betrekking. En als antwoord ontvang ik een liefdesbrief. Dat is toch meer dan schandelijk? Ach, als u van een vriendelijke meneer is. De vermoordenaar, gaat u alsjeblieft aan uw werk. Dat is heel onaangenaam, juffrouw Peters. Heel onaangenaam. Hoewel het er natuurlijk van afhangt wie de brief geschreven heeft. Maar meneer, het is toch zeer onbehoorlijk dat in een eerste klas hotel als... Vergeet u niet dat het hier om een allerliefst jong meisje. Ik ben een meisje dat met hard werk haar brood moet verdienen. En ik neem er geen genoegen mee dat men mij op een serieuze sollicitatie dwaze liefdesbrieven stuurt. Meneer Bakker. Heeft deze dame klachten? Hey, ja, meneer. De juffrouw komt naar aanleiding van een advertentie. Ja, dat heb ik gehoord, ja. En de brief is uit ons hotel? Ja, meneer. Ik geloof het wel. Ja, meneer. Het was een brief van u. Ik heb een postrestantadres opgegeven. Vintje Peters postrestant. Postrestant? Ja, meneer. Mijn moeder weet niet dat ik zonder betrekking ben. En niemand mag weten dat ik postrestant brieven krijg. Nou. Dan moet die brief toch van u zijn, uit het hotel. Dat komt ook zo voor, meneer Bakker. We zullen de zaak onderzoeken, juffrouw Peters. Grondig onderzoeken. Zeer grondig. Komt u straks even op mijn kantoor, meneer Bakker? Zeker, meneer. Ik zal alles doen om deze zaak op te helpen. Wat ik zeggen wil, heel wat jonge meisjes hebben op deze manier het geluk gevonden. Geluk gevonden. En mij schrijft niemand. Ik wil dat zaakje absoluut opgelderd zien, meneer Bakker. Op
personeel die toch op zijn minste weet hoe het zich heeft te gedragen. Maar meneer, u denkt toch niet dat... Ik denk niet al. Van juffrouw Molenaar kan de brief niet zijn. Van de Piccolo's ook niet. Ik zou dat epistel dan eens willen zien. Dan kunnen we constateren welke idioot dat fraais geschreven heeft. Zeker, meneer. Zeker. Hier heb je je plaatsvervangende echtgenoot. Goedemorgen. Dag, Bill. Hij zat toch eens een beetje vrolijk gezicht. Ik ben anders niets vrolijk. Ik vind het helemaal niet leuk dat we getrouwd zijn. Alleen maar voor een paar uurtjes. Dat Flip en ik ons weer verzoend hebben. En ik dacht dat je je wilde laten scheiden. Ik? Van mijn lieve Flip? Je hebt anders een stevige ruzie gehad met die lieve Flip. We hebben alleen maar een paar woordjes gehad. Meer niet. Oh, noem je dat een paar woordjes? Wim, je moet ons huwelijk redden. Je bent toch onze vriend? Het is eigenlijk niet meer dan een staaltje van je plicht. Toch zeker niet om voor jouw echtgenoot te spelen? Natuurlijk. En luister nou eens. Als papi hoort dat Flip en ik ruzie hebben gehad, dan sleept hij me mee naar Surabaya. En dan spring ik in het water. En dan is Flip zijn hele leven lang ongelukkig. Ja, dat is jouw schuld. Mijn schuld. En als Flip en ik ons later weer verzoend hebben, dan vertellen we papi dat kleine grapje. En dan lachen we er allemaal om. En dan lachen we er allemaal om. Wees toch niet welend. Ik zal je eens wat vertellen. Ik zal je huwelijk redden. Ik zal die komedie meespelen als jij me belooft dat je je zo vlug mogelijk met Flip zult verzoenen. Vandaag nog. Goed. Beloof ik je. En nu bestel je wat bloemen voor me. Waarom? Nou, Flip stuurde me toch ook altijd rozen. En dan gaan we... Ja, mijn schoonpapi. Ik wil dat het vieze beest onmiddellijk het hotel verlaat. Pardon? Die dame. Ah, jongen. Alle dames beklagen zich over mij. Trek je er maar niks van, hoor. Ik doe het ook niet. Waar? Waar? Neem toch die apen weg. Ik wil natuurlijk mijn arme lieveling opvreten. Ja, neem maar liever die bloedhond weg. Die wil natuurlijk mijn bimbo opvreten. Dag, hartje. Kom, bimbo, kom. We gaan naar onze paps. Kom, maar lief. Kom, Fifi. We willen niks met die boze oom te maken hebben. Dat kindje niet. Nou, bij de whisky, paps. Ja, beste jongen, als je dat morgens vroeg niet meer begint, dan kun je hem s'avonds niet verdragen. Voor mevrouw Van Noort. Ja. Prachtig, prachtig, prachtig. Oh, lieveling, wat een heerlijke roze. Kijk eens, schat. Kijk eens. Ja, dat ziet er uitstekend uit, prachtig. Dat is heel attent voor je schoonzoon. Stuurt hij me iedere dag, paps? Nee. Ja. Niet waar, Flip? Wat is er met Flip? Ja, ik zeg altijd schat tegen hem. Nooit Flip. Ja, of snuitenbolletje. Ja. Snuitenbolletje zegt ze ook heel vaak. Ja. En als ik dan af en toe eens Flip tegen hem zeg, dan vraagt hij me heel ondeugend. Wat is er met Flip? Ja, wat is er met Flip? Ja. Wat is er met Flip vreemd? Je kan me niet wennen aan het Flip. Eigenlijk is dat het eigenlijk. Dat klinkt heel erg. Ja, heel aardig, ja. Aardig. Alles charmant. Lieve Ines, beste schoonpapa, excuseert me. Ik moet helaas aan het werk. De plicht roept me. Ja, maar Flip. Wat is er met Flip? Schat, snuitenbol. Duiventilletje. Van Fientje Peters, postrestant. Dus u bent die meneer die mij die brief geschreven heeft? Ja, aardig idee van me, vindt u niet? Nee, dat was helemaal niet aardig. Ik solliciteer naar een betrekking en u vraagt om een rendezvous. U moest u schamen. Nou, ik heb me zo even oprecht geschaamd. Maar ik beloof u dat ik u nooit meer een brief zal schrijven. Dat zou ook absoluut nutteloos zijn. Ja, te meer dat we elkaar toch iedere dag zullen ontmoeten. Dat is werkelijk een onbeschaamdheid. Oh, maar nou moet u zich toch werkelijk schamen. Jazeker. U denkt maar direct dat ik u om een rendezvous vraag, terwijl in werkelijkheid bied ik u een betrekking aan. Een betrekking? Meent u dat werkelijk? Jazeker. Ik zoek namelijk een... Ik zoek een... Ja, wat zoek ik eigenlijk?
Ik zoek namelijk dringend... Neemt u me niet kwalijk, meneer... Meester van Scheltema, advocaat. Neemt u me niet kwalijk, meneer van Scheltema. Ik geloof dat u maar wat grapjes maakt, terwijl het voor mij hoge ernst is. Voor mij ook. Ik zoek namelijk dringend... Ja, als het gesprek zakelijk wordt, dan kunnen we misschien beter gaan zitten. Tja, ik bied u een betrekking aan als privésecretaresse. Voor hele dagen, de hele dag. Met een salaris van 150 gulden in de maand. En halfmaandelijks zegging. Oké? Okay? Oké. Okay. Wanneer kan ik beginnen? Direct. Ik bedoel, morgen. Dan verwacht ik u in de hall van het hotel Palace ter Duin. Ik ben zo gelukkig en ik hoop... En ik hoop... Ik hoop dat u stipt en ijverig zult zijn. Mevrouw Peters. En voor zondag heb ik een extraatje meegebracht. Een tamme in. Nou, het zit er al. Ja, als Vintje niet zo'n goede betrekking had, kon ik me zoiets niet permitteren. Heeft ze dan weer een betrekking? Nee. Wat bedoelt u? Oh, niks. Ik zei maar nee, zo. Nee, u zei niet maar zo. Is er iets niet in orde met Vintje op kantoor? Nou, als u niet dadelijk zegt wat u bedoelt, ga ik naar Vintje toe en vraag het zelf. Mevrouw Peters. Maar kind, dat had je niet moeten doen. Dat kunnen we ons toch niet permitteren. Ik weet dat je geen betrekking meer hebt. Maar ik heb een nieuwe betrekking. Ik heb er een. Ik heb er een. Zeg Ines, waar zit je man toch? Ik zie je bijna nooit. Wat zal ik u zeggen, paps? Flip is nu eenmaal een hartstochtelijke werker. Waar die jongen al plezier in heeft. Ik heb mijn hele leven moeten werken. Maar ik heb het altijd afschuwelijk gevonden om je de waarheid te zeggen. Bij Flip is het nou juist het tegenovergestelde. Waar hij ook is, ieder uur van de dag moet hij werken. En het liefst natuurlijk alleen en in stilte. Nou, juffrouw Peters, we zullen meteen maar eens flink aanpakken. Wilt u op het terras werken, meneer? Nee, kopje koffie drinken. En dat doet u werken? Nee, dat doe ik regelmatig. Ik hou van regelmatig. Eerst het meisje en dan de dienst. Het leven is toch wonderlijk. Gisteren was ik nog wanhopig zonder werk. En vandaag? Vandaag? Ja, doe ik eigenlijk ook niet mee. Maar moet u nou werkelijk zo vreselijk nodig werken, juffrouw Peters? Vindt u dat klapperen van die machine nou zo muzikaal? Werken is heerlijk, voor iemand zorgen. Ja, bij ons ben ik namelijk de heer des huizes. Bravo. Oelala. Nou, mag dat niet? Een handdruk tussen mannen? Zouden we nu niet liever gaan werken, meneer Van Scheltema? Onze. We hebben nog zoveel tijd. Zoveel tijd. Dag Ines. Ja, paps. Zei je niet dat je man aan het werk was? Zeker, paps. Ja, zo helemaal alleen en ongestoord aan het werk, hè? Ja, paps. Nou, dan is het maar te hopen dat de muziek hier... En de conversatie van die jonge dame hem niet steuren. Hm? Nou geloof ik dat we toch aan het werk moeten. Hier, kom. Ga mee. Ik zie het al, paps. Dat is de secretaresse. Nou, als ik in dat tijd de moed had gehad om zo'n knappe secretaresse op na te houden, dan zou je brave moeder zalig en aardig tekeer gegaan zijn. Die zou me met de eerste de beste klap op mijn oren geslagen hebben. Ja, dat was op en top een lady, je moeder. Ik ben nou eenmaal oneindig toegevend voor Flip, vader. Die keer. Spaans? Spaans? Hoezo Spaans? Ja, waarom geen Spaans? Hier, wacht.
Vertelt u maar eens even, hier. Bloedig familiedrama in een hoek. Nee, dat liever niet. Hier, misschien iets uit het feuilleton, dat is beter. Hier, daar. Ik heb je lief, een roman van een passie. Wat zegt u? Ik heb je lief. Ja, dat is wat ik van u, dat is wat ik horen wil. Verder. En in een storm van razende hartstocht voelde Juan D'Alencio de stierenvechter zijn hart bonzen. Hij boog zich over de aangebeden vrouw en terwijl hij met verstikte stem fluisterde, Dolores, ik heb je lief, drukte hij plotseling zijn lippen op haar blanke voorhoofd. Nou is het genoeg. Pardon. Ik heb het wel geweten dat u geen secretaresse zocht, maar heel iets anders. Pardon, ik... Maar daar voel ik me te goed voor. U heeft hier in het adres vergist. Goeiedag. Verrukkelijk. Juffrouw laat vragen of ze een hoed en een schrijfmachine mag hebben. Dit nou mijn zoetste meisje. Jij zonder zuivere boterbloem. Meneer Bakker, ik heb vannacht een droom gehad. Waarschijnlijk gisteravond te veel gegeten. Oh nee, meneer Bakker. 3 broodjes met rood vlees, 2 broodjes met jam, 3 broodjes met vol vette kaas en 3 glaasjes. Dat is te veel. Als je een gezonde maag hebt, niet. 3 broodjes met rood vlees, 2 broodjes met... Nee, ik bedoel te veel tikfouten. De vermolenaren doen het niet alleen 's nachts, maar ook tijdens uw werk. Ja, ik droom van een liefdesbrief zoals je voor Peters gekregen hebt. Heeft juffrouw Peters u die brief laten zien? Oh nee. Heeft ze misschien iets gezegd? De jonge meisjes blijven discreet. Onze zielen wenen, maar we weten te zwijgen. Meneer Bakker, luistert u eens even. Maakt u wel eens vers, hè? Hoe komt u daarbij, meneer? Oh, is jammer. Ik had graag een paar verzen gemaakt willen hebben voor ons nieuwe zomerfeest. Of en dan zal ik wel een ander vragen. Ja, vertelt u eens even. Hebt u die brief? Maar ik zal dadelijk, ik zal direct... Doet u wat? Ik zal persoonlijk even naar juffrouw Peters toe. Allemachtig bimbo, wat is dat hier voor een hitte? Dat hadden we thuis ook kunnen hebben, beste jongen. Op Java, hè? Ja, dat klopt, meneer. Maar hoe weet u dat zo? Verraden. Zeker kerstvers in Europa gearriveerd, ja. Hè? Familiebezoek? Ja, bij mijn dochter en bij mijn schoonzoon. Maar vertel eens, hoe weet u dat eigenlijk? Geraden, blijkbaar. Ja, mijn dochter die is onlangs getrouwd. En dan wou ik me persoonlijk eens van het geluk van het jonge paar op de hoogte stellen. En geen spoor natuurlijk, hè? Hoe bedoelt u dat? Van het geluk. Ha, daar zit je naast, Amise. Ze vrieten elkaar letterlijk op van liefde. Wie? Nou, mijn dochter en mijn schoonzoon natuurlijk. Heel aardig, werkelijk. En sympathiseert u nogal met uw schoonzoon? Ah, buitengewoon, ja. Een charmante kerel. Flink en werkzaam en sportief. Sportief? Toch. Ja. Toch. En attent dat hij voor haar is en hoffelijk. Tjonge, wat aardig. Ja, dat is werkelijk een lust. Hij stuurt haar bijvoorbeeld iedere dag de prachtigste bloemen. Allerliefst, hoor. Ja, inderdaad. Het is daar maar de hele dag duiventilletje voor en snuitenbolletje naar. Hoe is het mogelijk? Ah, Bimbo, ga je met baasje mee? Kom maar, jongen. Zo. Ja, mijn heer, als je als vader van die idylle getuige mag zijn, nou, dan zou je werkelijk zin krijgen. Ja, dan zou je werkelijk zin krijgen om... Ja, Morning. Ines, meneer, maak je het nou weer goed met je man? Ik hou het niet langer uit om de hele dag de gelukkige echtgenoot te spelen. Je kan toch moeilijk met Flip goed maken als hij niet hier is? Als hij er wel is, kun je het nog veel minder. Zo dacht je dat. Dat zul je zien. Ik wind hem om mijn vinger. En weet je hoe? Ik hoef hem alleen maar op een bepaalde manier aan te kijken. Kijk, zo. En als dat geen resultaat heeft? Dan speel ik de leidende vrouw. Zo. Ja, en als hij me dan niet onder tranen om een hals valt, dan haal ik de gepassioneerde vrouw voor de dag zo. Ja, ja, met trillende neusvleugels. Op die manier. Ra ta ta da, ra ra ta da ta da. Ra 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 ra, ra ra ra. Hallo, kinderen. Hallo, pap. Oh, hoe gaat het? Weet je niet? Zo, mag ik het even voorstellen? Dat is mijn dochter en mijn schoonzoon, Philip van Neur. Wat? Is dat uw schoonzoon? Ja, hoe komisch wil ik hem nog? Dat komt niet.
Als ik had geweten dat dat uw schoonzoon was, dan had ik me wel dadelijk aan u voorgesteld. Ik ben namelijk... Ja, hij is namelijk... Wij zijn namelijk goede oude vrienden. Ja, hele... Maar dan moet ik me dat toch werkelijk even aan u voorstellen. Pardon. Dit is onze goede, beste... Willem van Scheltema. Aangenaam. Heel aangenaam met u kennis te maken. Heel aangenaam. Kunt u niet gaan zitten, meneer van Scheltema? Ja, ga zitten, Tim. Ja, laten we een knusfamiliegroepje maken, hè? Nou, als u het permitteert, hè? Zo echt gezellig in de familiekring, hè? Echt knusjes, knusjes. Ja, papa Huizenbeek kon er maar niet over uitgesproken raken mij van jullie geluk te maken. Oh, wat gelukkig. Het is schat voor en schat na tussen jullie, hè? Ze moet ook iets tegen me zeggen, nietwaar? Ja, weet u wat het merkwaardige is? Als ze Flip tegen hem zegt, dan reageert hij gewoon niet. Ja, ik kan me dat zo levendig indenken. Hè, Flip? Flip? Wat is er met Flip? U moet lieveling tegen hem zeggen, mevrouw. Lieveling? Hè? Huh? Ja, schoonpapa. Zullen we niet wat mosselen gaan plukken? Jazeker. Ik bedoel, zoeken? Nee, ik vind het wel. Ik ga niet mee. Desnoods gaan we zandkoekjes bakken. Ja. Wat heeft komedie te betekenen, Ines? Ik wil ons huwelijksgeluk redden. Werkelijk alleraardigst, mevrouwtje. Ben je jaloers? Jaloers? Ik? Ha. Ik ben zo dood ongelukkig. Ik ben zo eenzaam, zo bedroefd. Hier, schat. Wat ben je toch in slecht? Ik ben een weerloze vrouw. Neem me toch in je armen. Nee. Hou je daar niet meer van me? Ik ben juist dol op je kind. Heb je naar me verlangd? Ik heb zelfs heel erg naar je verlangd. Geef me een zoen. Nee. Lieveling. Noem me toch Flip. Ja, maar wat moet ik nou doen dat je niet meer boos op me bent? Je moet me bewijzen dat je niet meer jaloers bent. Ah, meneer Scheltema, heeft u gezellig gebabbeld met mijn dochter? Ja, heel erg prettig. Dat doet me plezier. Allemachtig, waar is die aap? Die aap is weg. Waar is die aap? Papa, Flip is toch geen... Ach, nee, ik heb het niet over Flip, ik heb het over die andere aap. Waar is Bimbo? Bimbo is weg, Bimbo! Bimbo! Is je man aan het baden met zijn secretaresse? Och, laat hem maar, pap. Laat me los. Wat had u nou eigenlijk te vertellen? Wat ik u te vertellen had? Ja. Dat ik van u houd. Hè? En u denkt zeker dat die onzin gelooft? Ja, natuurlijk. Ik geloof die onzin van u toch ook? Wat? Ja, namelijk dat u van mij houdt. Ik hou niet van u. Je houdt wel van me. Nee. Ja. Nee. Ja. Nee. Ja. Nee. Ja. Nee. Je bent wel georganiseerd, die geloof ik een zeeslag met zijn secretaresse. Maar je wilt toch niet ontkennen dat u me afgrijselijk sympathiek vindt? Ik vind u afgrijselijk sympathiek. Dat is juist zo verschrikkelijk. Maar waarom vindt u dat zo verschrikkelijk? Omdat het u alleen om een avontuurtje te doen is. Nee, om een heel lang avontuur. Eén of twee weken lang. Levenslang. Leugenaar. Dat zal ik tegen je moeder zeggen. Mijn moeder smijt de deur uit. Haha, schoonzoon, ik word zo met de deur niet uitgesmeten. Ze zien ons. Oh, kom, ga mee. Dan gaan we het water in. Ach, ze zullen wel weer vrede sluiten, paps. Ik ben niet jaloers. Ja, maar daar neem ik geen genoegen mee. Ik laat die twee geen ogenblik meer alleen.
alsjeblieft geen grapjes in mijn tegenwoordigheid. Soda! En toen we weer boven water kwamen, waren we verloofd. Maar Fientje, vind je niet dat het wel erg gauw gegaan is? Maar moeder, we konden heus niet langer onder water blijven. Laat dat toch, meneer Bakker. Je moest al nog fysiek worden. Laat hem toch rustig daarboven zitten, bij wijze van versiering. Uitstekend, meneer. Ons oerwoudfeest, wanneer ik het zo noemen mag, dat zal daardoor een bijzonder natuurlijk cachet krijgen. Oh, hoe romantisch. Ik hoop dat u ons de eer zult aandoen vanavond aanwezig te zijn. Huh? Een nacht op Java, een ideetje van mij. Zeg, verder vriend, weet je wat bij een nacht op Java de hoofdzaak is? Oerwoud, mysterie. Het ruis van de tropenzee. Gebrul van ronstige roofdieren. Oh, hoe ontzettend romantisch. Whisky is de hoofdzaak. Heel veel whisky. Heerlijk romantisch. Noteert u even, juffrouw Molenaar. We hebben nog wat meer oerwoud nodig. Meer oerwoud nodig? En als de directeur naar me mocht vragen, zeg hem dan dat ik in verband met de brief naar juffrouw Peters ben gegaan. Naar juffrouw Peters ben gegaan. Ik vind het heerlijk dat je gekomen bent. Maar alleen om te werken. Tuurlijk, alleen om te werken. Maar daarom mag ik toch wel vragen wat je moeder gezegd heeft. Het zal een heel aangenaam zijn om met je kennis te maken. En ze zal je met thee en koekjes vorstelijk ontvangen. Dat. Hou je nog een? Privégesprekken zijn tijdens de werkuren verboden. Nou, maar het is geen privégesprek. Morgen, jongen. Morgen, voor. Altijd maar weer aan het werk, hè? Ja, ik ben aan het werk, dat ziet u toch. Ja. U hoort me toch dicteren? Ja, maar mij hindert dat helemaal niet, hoor. Ik ga hier rustig zitten, ik lief. Kunt u toch beter buiten doen, paps? Het zonnetje schijnt juist zo lekker. Kindje lief, ik prefereer de koelte hier, hoor. Mag ik me even voorstellen, Huizenbee. En waar ben je zo wel aan bezig, jongelief? Huh? Wat ik bezig ben? Ik, Een nieuwe roman, niet waar? Schrijft u romans? Oh. Ja, ik schrijf romans, ja. Maar het kan onmogelijk werken als jullie hier zo rondhangt. Nou wil ik je misschien een klein handje helpen, hè? Nou ja, tenslotte is roman schrijven toch zo heel erg moeilijk niet. Maar waar is het goed? Geen inspiratie. Voelt het! Hij voelt het! Laat mij het even duidelijk maken, juffrouw Peters. Het is een beetje een curieuze roman. Eigenlijk een heel curieuze roman. Er is een niet onaardig roman. Die een bijzonder aardig jong meisje lief heeft. Dan is er nog een heel charmant jong echtpaar dat elkaar ook lief heeft, maar dat voortdurend ruzie maakt. Op dat ogenblik... Nou wordt het spannend. Ja, op dit stil ogenblik. Stil even. Op dat ogenblik komt me daar een vehikel van een familielid aangezet. Zo'n wandelende whiskyfles. Wacht. Dat kun je mee als model voornemen. Een whiskyfles met een hart van goud. Precies, een type zoals u. En die mag natuurlijk niet aan de weet komen dat het jonge echtpaar samenleeft als kat en hond, nietwaar? En daarom zegt het niet onaardige jonge vrouwtje tegen de niet onaardige jonge man, doe jij nou maar net alsof je mijn man bent, alleen maar daarom dat die oude whiskyfles... Met het hart van goud. Precies, die oude drankwagen merkt er niets van. Ja, die oude drankwagen heeft het spelletje deur, want hij is veel hoger dan iedereen. Nee, hij is nog veel stommer dan u denkt. Die oude drankwagen merkt er niets van. Maar, nou is de jonge man alleen maar bang dat het jonge meisje zal denken dat hij werkelijk de man is van bovengenoemde vrouw. Zo? En als nou op een goede dag ze allemaal gezellig bij elkaar zit. De oude whiskyfles met het hart van goud. De aardige jonge vrouw. Het lieve jonge meisje. En de niet onaardige jonge man. Neemt de jonge man het meisje terzijde. En fluistert haar toe. En wilt u tikken, juffrouw Peters, ik dicteer. Geloof alleen wat ik je gezegd heb. Ik ben niet de man van deze vrouw en ik ben niet de schoonzoon van deze oude alcoholist. Ik hou van jou en ben van jou alleen. En dacht jij nou werkelijk dat ze dat geloofde? Natuurlijk gelooft ze dat. Niet waar? Natuurlijk doet ze dat niet.
En wil ik nog eens verder fantaseren? Weet je wat dat jonge meisje antwoordt? Maak dat je dans, meneer. En vervolgens schreef ze hem een watje kou en ze gaat er vandoor. Nee, dat doet ze niet. Ik ben beste schoonzoon. Nou, vraag jij dat dan maar eens aan je vrouw. Zeg, Ines, vertel eens even. Wat doet dat kind? Ze gelooft hem. Ja, omdat jij nou eenmaal alles van hem gelooft. Maar een normaal mens niet. Heb ik gelijk of niet, juffrouw Peters? Juffrouw Peters weet precies wat ik bedoel. Ze heeft het volkomen begrepen. Ja, ik heb alles begrepen, meneer Van Loer. Maar ik heb niet dezelfde mening als uw vrouw. Ik ben het gloeiend eens met uw schoonvader. Het jonge meisje neemt natuurlijk haar boeltje en zegt: doet u verder maar geen moeite. Ik weet nu dat u me altijd hebt voorgelopen. Ik hoop u nooit meer te ontmoeten. En gaat heen. Precies, en gaat heen. Goeiedag. En dan wat je gehoopt. De jongeman moet maar aannemen dat hij die al te pakken heeft. Vientje! Wat zeg jij Vientje tegen je secretaresse? Ik zeg tegen mijn secretaresse wat ik wil. Dat Ines, hoor je dan? Oh, mijn vadertje. Dat meneer verlaat u onmiddellijk de kamer. Ha, met genoegen. Ellendige stelling. Krankzinnige daaijakker. Kinderafschaap. Goed dat je komt. Je verloofde zit al een tijdje op je te wachten. Wie zit er te wachten? Meneer Van Noort? Nee, ik geloof dat hij heel anders zit. Nee man, Piet Van Noort. En hij is een gemene bedrieger, een getrouwde bedrieger. Elk woord dat hij tegen mij gezegd heeft was een leugen. Wat, dan die vent durft hier nog over de vloer te komen? Ik gooi hem toch uit en dadelijk. Blijf hier moeder, dat zal ik zelf wel doen. Dat is toch werkelijk ongelooflijk. Ongelooflijk aardig van u dat hij onze visite komt brengen. Mag ik mij veroorloven, juffrouw Peters? Een bloempje. Geplukt. Ach, ik dank u zeer, meneer Bakker. Ik kom eigenlijk in verband met de bewuste brief. Maar uw moeder was zo vriendelijk voor me. Zonder onbescheiden te zijn, ze heeft me werkelijk als een zoon ontvangen. Meneer Bakker, Dat zegt u niet, alsjeblieft. Sta mij toe u te zeggen dat de verering die ik voor u koester, dank u. Die ik voor u koester, in één woord, ik hoop dat u vanwege de brief niet boos op mij zult zijn. Geen sprake, Bakker. U was heel vriendelijk voor me. Wilt u nog een kopje thee misschien? Ontzettend graag. Nou wou ik u vragen of u ons de eer zou willen aandoen. De meisjeszuik. Ik wil u vragen of u ons de eer zou willen aandoen. Een balkje melk. Ik zeg de eer zou willen aandoen ons feest in het hotel te willen bijwonen. Een nacht op Java. Het wordt heel chic, heel amusant, heel romantisch. Een koekje, meneer Bakker? Graag. Ah, biscuitjes. Komt meneer Van Noort ook op het feest? Natuurlijk, met zijn vrouw en zijn schoonpapa. Je komt me hier verwijten maken? Ha! Je moest me op je blote knieën dankbaar zijn dat ik je uit de soep gehaald heb. Hoe moet jij je maar met je eigen soep? Had maar liever mijn vrouw tot reden gewacht dan quasi in mijn pantoffels te stappen. Wat mij betreft kun je direct je pantoffels terugkrijgen, ja, hoor. Ja. Is meneer Huizenbeek voor u? Ook dat nog. Laat wachten! Daar stel ik me heel veel van voor van deze visite. Jouw schoonvader. Mijn schoonvader? Ja. Jouw schoonvader. Hey. Alsjeblieft, ontvang jij maar. Nee, nee. Leg jij hem de zaak uit. Vertel hem alles. Ik kan niet schelen wat je doet, maar laat mij naar buiten. Ik denk er niet aan. Speel jij deze komedie nou maar zelf door, hoor. Zeg maar wie jij bent, zeg wie ik niet ben, maar laat mij naar buiten. Dat zou je wel willen, hè? Ja. Ik heb al genoeg misère gehad door jouw familieomstandigheden. Oh, ja. Vecht jij het maar alleen uit met je schoonvader. Veel plezier. Au. Pim. Dat doet de deur dicht. Komt u binnen, meneer Huizenbeek? Ik heb een appeltje met u te schillen, meneer Van Schuikemaar. Ik weet het, meneer. Ik ben u opheldering verschuldigd. U hoeft me helemaal niks op te helderen. Ik weet alles. U weet? Alles. En wat zegt u ervan? Ja, een echtscheiding is natuurlijk de enige oplossing, hè? Wat? Uw dochter wil zich van mij door mij laten scheiden? Ja, natuurlijk. U is toch advocaat? Bovendien, u is een intiem vriend van der Huizen. Ik wil dat u zich met die echtscheidingsprocedure belast. Dat is een hele moeilijke opdracht. Neemt u de opdracht aan? Thank you.
Kunt u me ook zeggen, woont hier juffrouw Fientje Peters? Ja, die woont hier, maar die is zo even weggegaan. Ach, wat jammer, ik kan er juist afhalen. Ja, weet u misschien ook waar ze naartoe gegaan is? Ja, ik meen dat ze naar het feest is in Paris Terduin. Ah, dank u wel. Goedenavond. For a night in Java, I would give everything I care for. You can't imagine how romantic the air full of music brings happiness to me. For a night on Java, I'd travel a million miles and therefore I'm trying all I can do till I'm on Java too. The stars above you, the endless sea, that makes me love you forever, forgetting could never be. For a night on Java, I would give everything I care for. I could forget my past and future, and all of my future would be sweet memory. Dat heb je uitstekend gearrangeerd, meneer Bakker. Drink je een glaasje champagne? Het is weliswaar mijn tweede glas, meneer, maar wanneer u het permitteert. For a night on Java, I would give everything I care for. You can imagine how romantic the air full of music brings happiness to you. For a night on Java, I travel a million miles and therefore I'm trying all I can do till I'm on Java too. The stars above you, the endless sea, that makes me love you forever, forgetting could never be. For a night on Java, I would give everything I care for. I could forget my past and future, and all of my future would be sweet memory. Give everything I care for. I could forget my past and future, and all of my future would be sweet memory. Jongens, jongens, weet je wat ik gedaan heb? Ik heb het gedicht van Bakker in de tas van je molenaar gestopt. Alle wachten, dat kan goed worden. Bakker krijgt iets als hij het werkt. Jongens, hebben jullie meneer Bakker eens hier gezien? Is er haast bij je vermolen, hè? Nee, dat niet zozeer. Het is iets persoonlijks. Iets heel persoonlijks. Ik geloof dat meneer Bakker juist aan zijn tweede glaasje panje bezig is. Oh. Deelt u een glaasje, meneer Bakker? Nou, het is weliswaar mijn tweede glas, maar als... Kleine stouterik. Maar meneer Bakker. Oh. En een pijnlijke situatie leren kennen, meneer Huizenbeek. Zegt u dat wel? Heel erg pijnlijk.
Het is eigenlijk uw schuld dat mijn dochter zich wil laten scheiden. Wat? Maar ik zou het afschuwelijk vinden als door mij toedoen twee mensen ongelukkig werden. Daar had u wel eens wat eerder aan kunnen denken, juffrouw Peters. Weet u ook waar juffrouw Peters is? Nee, maar u hebt... Geen tijd, juffrouw Warner, hè? Geen tijd. Meneer Van Loert! Meneer Van Loert! Ach, gelukkig niet, vriendje. Ik heb je overal gezocht. Ik had je thuis willen afhalen. Ik reken erop dat u dadelijk tegen uw vrouw zegt... Nee, ik heb geen vrouw. En uw schoonvader zegt... Nee, ik heb geen schoonvader. Dat ik zou laten scheiden. Dat zou ontzettend zijn. Ik kan me toch nooit laten scheiden als ik niet getrouwd ben. Kom, ga mee, vriendje. Whisky. Rood of kijk? Fles natuurlijk. Laat mij het je uitleggen, vriendje. Ik ben de jonge man. Ik, Wim Scheltema, begrijp je dat? En het jonge paar, dat zijn de Van Oerts. Voel je wel? En juist toen ik binnenkwam, was de oude heer er ook en ging Flip net weg. En juist toen ik toevallig in de slaapkamer kwam en zij zei dat ik maar net moest doen alsof, kwam de oude heer binnen en die heeft me omarmd. En toen heb ik gezegd, dag papi. Ja, dat kan ik natuurlijk niemand aan het verstand brengen. Dat gelooft natuurlijk niemand. Ik geloof dat ik het zelf niet geloof. Dat geloof ik graag. Maar het is waar. Het is waar dat u de getrouwde meneer Van Loert bent. Die dacht zich een ongepaste grap met zijn secretaresse te kunnen permitteren. Nee, vriendje. Ik ben de volkomen ongetrouwde Wim Scheltema en ik hou van je. Bewijs het me dan. Nou, ik zal het je bewijzen. Wacht daar. Op dit ogenblik zal ik je bewijzen. Zie je? Daar komt Van Loert. Ja, waar jij bij bent... Wie ik ben. Ik zal het hem zelf wel vragen. Goed, vraag het hem zelf. Neemt u mij niet kwalijk. Die meneer daar, is dat niet meneer Van Loert? Die meneer daar? Ja, ja, dat is meneer Van Loert. Zeker. Zou u misschien met mij willen dansen? Zeker, met het allergrootste genoegen zelfs. Jouw man danst met mijn meisje. Kom, dans jij dan direct met mij? Graag, heel graag. Meneer Bakker, ik heb u gelegd. Geen tijd. Meneer Huizenbeek, weet je wat ik eigenlijk ben? Zatjes, Bakker, behoorlijk zatjes. Nee. Een dichter. Voor u staat een dichter. Fantastisch. Ja, dat heb ik gemerkt aan dat Javaanse feest hier. Het leek net zoveel op Java als een burg slecht of een Indische rijstaan. Het was eigenlijk meer Hawaii. Ja, lawaai ze bedoelen. Laten we niet meer over spreken. Suda, neem er nog eentje. Het is weliswaar mijn tweede glas. Zou u zo vriendelijk willen zijn om wat steviger vast te houden? Graag. En nu het hoofd wat dichter naar me toe. Met een beetje meer tederheid. Heel graag natuurlijk. Maar ze zullen dat merken. Ze moeten het ook merken. Aha. Een zekere meneer moet dus zien dat u met mij... Nee, een zekere dame moet zien dat ik niet met haar man en... Dat kunt u van me gedaan krijgen. Doe, beheers je nou. Ik wens me niet te beheersen. Ik offer me op voor jullie huwelijksgeluk. En hij flirt met mijn meisje. Ach, wel nee. En dat doet hij wel. Anders zou hij toch wel gezegd hebben dat we helemaal niet getrouwd zijn. Ik zal het er zelf zeggen, zodra deze dans uit is. Zou ik u een heel discreet kusje op uw wang mogen geven? Als het u niet te veel moeite is. Integendeel, ik zou het juist heel erg prettig vinden. Nou sla ik hem dood. Ach, maar Wim, bedoel u toch alleen maar om mij te plagen? Jouw man zoent mijn meisje om jou te plagen. Dat is het toppunt. Hij wil me alleen maar jaloers maken. Jij hebt niet jaloers te zijn. Ik ben jaloers. Nu zou u bijvoorbeeld uw hoofd aan mijn borst kunnen brengen. Dat mag ik u niet aan. In ieder geval moet ik op dit moment nog een paar heerlijke hemelse blikken van u hebben. U is werkelijk allerliefst. Dan ga je onmiddellijk naar hen toe en je zegt hoe de vork in de steel zit. Ja, maar Wim, dat kan ik toch onmogelijk doen? Dan denkt hij toch dat ik werkelijk jaloers ben? Het is je plicht om jaloers te zijn. Ja, ik ben het ook. Maar ik heb beloofd om geen scènes meer te maken. Dan zal ik hem een scène maken. Ja, maar Wim!
kwalijk, maar bent u niet juffrouw Fientje Peters, postrestant? Ach, ik bedoel, Spaans, Engels, in het bezit van eigen schrijfmachine? Ja, maar hoe weet u dat allemaal? Ja, ik ben namelijk de auteur voor wie de hoteldirectie hier een secretaresse zocht. Ja? Hè, wat jammer dat u mij niet aangenomen hebt. Nou, maar ik ben nog steeds niet geslaagd, hoor. Daar loopt mijn boterbloem. Mijn boterbloem met uw schoonzoon. Zou u bij mij in betrekking willen komen? Huh? Ja, maar dat daar is mijn schoonbloem niet. Dat daar is mijn boterzoon. Wat durf jij te permitteren? Mag ik het genoegen hebben een nieuwe secretaresse voor te stellen? Het doet me plezier dat je zo'n allerliefste secretaresse gevonden hebt. Flip, zeg alsjeblieft onmiddellijk dat jij de man bent van Ines. Natuurlijk ben ik de man van mijn vrouw. Ben je nou gerustgesteld? Nou ben je er wel van overtuigd dat ik niet meer jaloers ben. Ook niet jaloers op zo'n charmant meisje. Ik ben genezen. Maar je moet tegen me zeggen dat je alleen houdt van mij. Nee. Zeg lieveling tegen me. Hé, hey, meneer, die stempel kan zinnig geworden, hè? En dat gaat. Jij staat er met een onbewogen gezicht bij. Dat je vrouw zit toch een vreemde man uit kus. Maar dat is helemaal geen vreemde man. Dat is uw schoonzoon. Haha, je hebt de weddenschap verloren, meneer Huizenbeek. Dus ik heb twee schoonzoons. Wel, nee, ik ben alleen maar verloofd. Dat is mijn meisje. Haha, verloren, meneer Bakker. Dit is het meisje van mijn schoonzoon. Waar is Loyo? Hier ben ik. Stantius, ik heb je gedicht ontvangen. Geef mij een teken waar en hoe, dan vlieg ik dadelijk naar u toe. Oh, hou je van me? Dat nou niet, maar er is toch geen ontkomen aan. Kom maar hier. Stantius. Mathilde, heb je nu alles begrepen? Liefst. Volkomen, lieveling. Wie ben ik dan? Mijn liefde!